In het kader van de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20 zijn we vandaag in Geleen en we spreken daar met Patrick van Helden van Smart Office Center. Smart Office Center doet mee in de categorie Circulaire Changemaker. Patrick, dankjewel om ons te ontvangen deze ochtend hier in Geleen. Smart Office Center, zou je kort jezelf en het bedrijf even kunnen voorstellen? Ja, is goed. Smart Office Center. We houden ons bezig met duurzame kantooroplossingen. Ik ben zelf vader van 3 kinderen. En ik wil ook een bijdrage leveren aan een duurzame, circulaire wereld. Ook voor mijn kinderen, voor naderhand. Dus vandaar dat we Smart Office Center onder andere zijn gestart. En wat is dan die circulaire innovatie? Wat doen jullie anders dan anders, zeg maar? Ja, zoals je weet zitten we met Smart Office Center in de printingbranche. De printingbranche bestaat al geruime tijd. Je hebt verschillende technieken om printafdrukken te kunnen maken. Maar daarvoor gebruiken we dus een printkop. En het voordeel van onze printkop die wij gebruiken is dat er geen warmte toegepast hoeft te worden aan onze printafdruktechniek. Dus wat betekent dat? Klanten gaan dus inderdaad ook besparen op CO2-uitstoot, op energiekosten. En doordat onze printkop eigenlijk de hele levensduur meegaat, hoeven er ook geen onderdelen vervangen te worden. Waardoor als je kijkt naar de circulaire economie, hoeft er ook niks geproduceerd te worden. Dus beter voor ondernemer en milieu? Beter voor ondernemer en milieu, dat klopt. Waarom zijn jullie dit gaan doen? Wat drijft jullie om op deze wijze circulair te ondernemen in plaats van de traditionele manier in de printing? Je ziet natuurlijk dat de wereld die is aan het veranderen. Die behoefte die is er. Deels wordt het door de overheid opgelegd. Anderzijds is het ook gewoon omdat mensen duurzaam willen ondernemen. Dat is een van de belangrijkste drijfveren voor ons om daar bij onze klanten op aan te sluiten. Vanuit de behoefte van de klant kunnen wij met onze producten en diensten dat heel goed invullen. Kijk eens, Loop je soms ook nog tegen uitdagingen aan? Dat je zegt, daar worstelen we mee of dat zien we nog wel als een uitdaging de komende tijd? Ja, de uitdaging die wij vooral zien is inderdaad dat organisaties vaak zeggen dat ze wel die kant op willen. Alleen vaak nog niet die stap durven te nemen, omdat ze bang zijn dat het of duurder is, complexer, toch een andere techniek. Dus eigenlijk de bewustwording bij onze klanten, dat is eigenlijk de grootste uitdaging waar wij tegenaan lopen. Ja. Maar in ieder geval het allerbelangrijkste is dat bedrijven en organisaties bezig zijn met de circulaire economie, met inderdaad wat gebeurt er inderdaad in de wereld, hoe kunnen we ons steentje daaraan bijdragen. En de reden waarom wij meedoen is inderdaad om dadelijk ook het verschil te kunnen maken. We hopen natuurlijk dat we ook kunnen winnen. Wat zouden jullie dan doen? Als wij het bedrag winnen, dan gaan we gebruiken om onze missie en visie nog verder uit te dragen in Limburg. En mooier is nog buiten Limburg. Ik wens jullie daar veel succes mee. Dankjewel. Super.